Ja, ik heb een bruiloft. Nee, oké, maar 6 minuten. Zou je dit niet nog dan? Het hele litteken is eraf nou. Jawel, maar ik denk dat ik dan daar wel extra tijd voor in moet hebben. Oh, heb ik wel. Ik ga wel de les geven hoor, dat wel. Weet ik wel dit jaar. Ja, pas gaan. Doei. Doei. Doei! 1 les in 5 uur moet uitleggen. Nee, maar Wat? ja. Die is waarom? Ja, precies. Je wil wel basics. Het is, Ik weet wat je bedoelt daar. Wil je dat? ja, precies. Ja, het is dat je de andere kant op moet en de liezen moet je aanzetten. De vossa, de oksel. En wat je probeert, welke arm is het? Stel dat is dit dus. De lymfeknoop en hier heb je weggehaald. Dus dat je dan ook een pasje scheiden moet. Dat zijn die 4 kwadranten. En de haren en de les SRI. En even naar beneden werken. En is het belangrijk om een bepaalde druk te krijgen? Zal ik je mensen gebruiken? Wil niet. Misschien meer met je vingers meelopen. Ik heb daar niet zoveel veel over. Ja, precies. Mooi is dat het voorbeeld. Dat betekent mij de voorgelezen straks. Tuinieren, dat is te heftig. Ja, het is te intensief. Ja, ik bloot avond. Bloedexpress, hè? Zo zeg je ook aan de brief. Ja, maar net zeggen. Wat zeg je? Deze knopen zijn verwijderd. Ik kom met elastiekjes in, ja, dat wil ik gewoon dat we Is dat je deze kant op werkt en deze kant op werkt. Dat doen we dan volgende week donderdag. Maar nu ligt vandaag in dat je eerst de vossen aanzet. En hier zit de andere knoop. En dan doe je zo. Hoeveel? En dat doe je een paar keer. Elke keer op een andere plek. Oh, Deze de de zesde weer weer in de oksel. En dan ben je dat je best wel iets naar boven. We hebben een Ja, presentatie. boven. Ja, maar naar beneden. Maar zo. inderdaad, maar niet Die kant. Zijn er niet meerdere? Ja, naar deze kant. Over welke foto's, ja, als het ware. Ik ben Hier, dat is hier ligt de benen. Sport. Ja, precies. Ja, dat moet je allemaal voor ogen houden. Nou, en in de lies, deze kant en deze kant, dat is de inclinalis. Hier steek je aan. Dan heb je dat. Wat doe je? Deze kant. Ik een massage. Nee, gewoon. Zo. Ik weet niet of we doen. Nee, dat filmen aan Marie. Dan kan ze het Ja, weer dat die kant, ook weer die kant, maar meer de diepte in. En wat je dan doet, is dat je dan deze kant opwerkt, de rug ook, ga je ook die kant op. En, en dan gaat alles naar boven. Dus dan begin je hier. Kim, heb je een achtergrondliedje nodig? Dan kan ik wel zingen. Ja.